Drokhoel is op de startkorter van Harry Klein, meisjes danten op het wetter. Hoe leidt die route erin? Die Olympische baan. Hier met een extra route, een extra cruiserak tussen de eerste en de tweede tonne. En dan machine, want er komen buien aan. Deze buien die plegen die start met die scootjes en die zorgen dan uit op de buienradar. Een enorm front die loopt over de mar heen. Ja, en als je dan in een bootje zit of op een scootje, dan krijg je deze bui over je heen. Er ziet haast liekevolle wetter in de lucht dan in de mar. En dat betekent dat die scooten heel nog net starten koeren. Ze gaan alle kanten uit, want ja, in die buien zitten hele nuwere wienvlagen. Dat betekent algehele valse start. Zo staat het dan in de boeken en dan wordt het afsketten. Ja, en wils deze man een hele mooie start hier, Jacob Huisman. En al die andere scootjes, vis te betiert wie een Lolleskakel is te betiert. En Henk Rechts is te betiert. Delmer Los is te betiert. En Sibo Siesling. Nou, dan maar weer op een nij proberen. Maar die start die moest weer op nij in. De tweede lukte echt net. En deze tredde een oerenletter. Nou, die hek een zweem van. Is dit wel een goeie of is dit net een goede start? Maar er wordt toch zield. En dat wie ik maar mooi. Want stel je voor dat het nog eens een keer een oermast. Tony Brundle, een prachtig mooie hege start. Maar zo direct als eerste bij die hege tonnen komen die de hielendal in de vierde lei. Nou, er wie een oren die zei van, ik wil het eerste plakje daar wel ha. Links er in de vierde Tony Brundle tussen die scootjes. En er hielendal in de vierde Riochs. Daar leidt Walter de Vries uitsleert. Maar ja, kind Tony Brundle er toch nog vaarprikken. Hij komt hier over stilboord. En wils Walter hier komt broersen over bakboord. Nee, Walter is er volle jeder. En Tony Brundle mat hem er gewoon achter zetten op het tweede plak. Nou, het is dat een machtig gezicht dat al die grote zeilen opwijken naar die hege tonnen. Maar wie dat dan het? Nee, want hier achter in het achterveld, Jacob Huisman, die had een akkefietje met Jeroen de Vos met de Elkje 2. Hij leidt al hoe bakboord, wielst Jeroen de Vos hoe stuurboord leidt. En hier draait hem wat. Maar ja, hij kent eigenlijk net een kant uit, want er leidt nog een scootje Bopperum. Ja, en dan is er een onvaring en dat betekent dat gewoon een protestsituatie. Nou, wie dat het dan? Nee, er binnen nog volle meer situaties. Likas Disse, Delmer Los, die had geen rondte tussen de ton en die Sibo Siesling. En die knetst in elkaar aan. En dan zei Delmer Los, ja jongen, draai nog maar even een rondje. En wat is dat een seconde, de winnaar van Juster. Lees hij zo mooi op een vierde plak. En dan huurt je op de eerste treien. En dan moet je draaien. En dan komt hij weer om in de wedstrijd op een achtste plak. Ja, en dan moet je weer een heel eind ophellen om al die scootjes weer in te heljen. Dan nog zo'n situatie bij die lege tonnen. Jacob Huisman met Jappie Banstra. Jacob Huisman en hier is al in een haatrol. Met Jeroen de Vos en Jerek. Boom! Op het roer. En wat mij Jacob Huisman van Glok spreken. Dat die opstrekker het roer er net achter voor het helft. Want dan geeft zelfs wel een hoesta. Nou, het valt al je mij. En daarvoor, Walter de Vries. Bij die hege tonnen werd hij dan nou de extra lust van de Olympische route ingehield. Mij Tony Brundle op het tweede plak. Kind Tony Brundle de tweede plak horen. Want daarachter, daar komt Delmer Los echt onknetsen. Nou, Tony Brundle, het fokje kilt al. Hij kan de draailijk net krijgen. Hij mat erbij kniepen. Kan hij mijn opzitter, kan hij om die tonnen. Hij leidt er haast voor de. Dat betekent dat er echt verleiert en dat er naar die tonnen daar drilt. Hij drilt hield niet meer naar die ton. En als hij die ton rekt, ja, dan is hij die klassering kwijt. Want dan kan hij echt een rondje draaien. Delmer Los, hij komt er aan broezen. Nou, Tony Brundle, om die tonnen. Rekt hij die tonnen. Wij kunnen het correct netje in. Maar Delmer Los die zei, Tony Brundle, de mag nog een rondje draaien. En daar hebben we nou juist echt de discussie over. Had Tony Brundle die ton al net rekken. Nou, hij gaat hier gewoon terug. En ik Peter de Koe, die gaat hier mooi als vierde om die tonnen heen. Ziet mij hier op een vuiste plak. In die extra route. En er hield al in de vierde Walter de Vries uitsleert. Die had vrij zielen. En die ziel deze wedstrijd echt dan wel winnen. Nou, Henk Rechts, die weer nog op derde plak. Op wij naar die vaste Tony Brundle. Nou, een heel mooi in dat Vaderwiense rak. Komt hij hier aan broezen. En zet hem er mooi tussen. Tony Brundle, ja, die draait ik wat rond, maar ken ik net oors. Henk Rechts op een tweede plak en Tony Brundle op een derde. Nou, de matje werd even een sprong naar die eerste hege tonnen. Werd ze dan vanuit die lege positie voortkomen. Ja, er wie dus die pechvogel weer dan. Sibo Siesling. Die ervaring hier met Delmer Los.
Die hij al een opmars maken. Ja, hij hier een opmars maken. Hij ziet op de achtste plak. En stikje voor stikje kwam hij toch naar voren en draait hier op een zonde plak om die tonnen hinnen. En dat wie dan ook wel wat er voor de strijdbaar Joet inziet. Hij sluit achterom bij Peter de Koe. Nou in het laatste kruisrak van deze wedstrijd, die maar 2 routes wie beziekt Delmelos nog een onval op de tredde plakking te zetten van Tony Brundel. Maar de skipperstochten, de wedstrijd is al nog geweest. Al die plakjes die liggen nou vast. En dat betekent ook dat deze man, de winnaar van Vleentier van de IFK's, Walter de Vries van Sleert, deze wedstrijd op heeg wint. En dan docht hij hele goede zaken ook in het klassement. En Sjas zit het eruit op kaart. 1 dus Walter de Vries, 2 Henk Rechts, 3 Tom Brundel, 4 Delmer Los, 5 Sip Meijer en dan 6 Peter de Koe en Sander Sibu Siesling en Jacob Huisman besluit deze kaart. Geven naar kaart 2 en zie je jouw eigen favoriet. Ik weet dat je zo snel lezen kennen. Op de laatste plak is Robert Jong in elk geval op een 16e plak. Er zijn nog een aantal protesten, dus deze uitslag ken nog verhoren. Ik geef naar het klassement. Sibu Siesling nog op het eerste plak, maar 9,9 punten. Dan Tom Brundel, Jacob Huisman, Walter de Vries, Henk Rechts, Delmer Los. En dan geven we naar kaart 2 en zie je daar weer de verschillende mensen uit. Je kan wel zien dat al je nog redelijk dicht bij elkaar zit. Jappie Banstra zit dan op een 15e plak met 40 punten. En Robert de Jong op een laatste plak met 44 punten.